Dit zijn de bloemen van het groot hoefblad. Latijnse naam is Petasites. En die bloemen die bloeien voordat het blad begint uit te lopen. En dat is maar goed ook, want die bloemen worden hooguit 25 centimeter. Terwijl het blad echt tot 1,40, 1,50 hoog wordt. Hè? Bladeren van 70 centimeter zijn absoluut geen uitzondering. Het is een inheemse plant, dus je komt hem ook gewoon in de vrije natuur tegen. Let maar eens op als je langs de weg rijdt. Zodra je dit ziet, dan weet je, van de zomer staat het met zulk hoog blad. Het is wel een enorme woekeraar. Dus alleen voor in hele grote tuinen is dit een mooie plant. Is het ook misschien wel een van de allermooiste planten. Zeker qua blad. Als je hem wilt beschermen, moet je er een rand in graven als wortelbegrenzer. Want het is net als woekerende bamboe. Dat gaat maar door en uiteindelijk komt het bij de buren terecht. Maar nogmaals, voor een grote tuin een prachtige plant. En wat is het mooie voordeel van het grote hoefblad? Die bloemen die zo vroeg bloeien, zijn ook weer echt voedingsbronnen voor allerlei bijen die hier nu alweer op afkomen. Want ik zie ze hier gewoon, zie ik ze alweer zwemmen. Ja, die bijen, hè. In maart hebben ze stuifmeel nodig. Dus geef ze dat stuifmeel.